Ja, Melvin, het ziet er badass uit, hè? Ik voel me toch iets minder badass. We zijn met Brabants Busken uitgenodigd bij politiehondenvereniging Zeldenrust. En ik denk dat ik na vandaag Zeldenrust ga krijgen, want dan moet hier iemand het veld op. How much is that dog in the window? The one with the waggly tail. Deze doe ik de nieuwe clubgebouw van Zeldenrust openen. Het is even een momentje, denk ik, hè? Ja, ja. Na een jaar, ja, toch wel, ja. Ik zie tranen in de ogen. Ja. 45 jaar lid, ja. En dan brandt in één keer dat clubhuis af. Ja, alles. En moet opnieuw beginnen. Ja. En bouwen. Ja. Zijn dit dan tranen van geluk, Corné? Ja, ja, zeg maar wel, ja. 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 Toch een beetje emotie. Ja. Ver weg was. Weet je nou hoe dat gekomen kwam, die brand? Dus het onderzoek nog steeds loopt er steeds. Dus hopen dat we het dadelijk kunnen pakken. Ja. En hopen dat ja, wij zijn weer op de goede weg terug. Ja. Dat is toch wel wat emotie. Ja. Meer dan ik dacht. Ja. Dus. Want je moest gewoon opnieuw beginnen. Is dat dan wat zeer doet? Nou, gewoon alles. Alles. Gewoon heel alles wat weg is. Foto's, alles wat erin zat. We hadden helemaal niks meer. Deze afhang stond er nog. Ja. En de rest was alles was gewoon weg. Ja. En dus we hadden verzekerd, ja, ze waren onverzekerd natuurlijk. Ja. Dus we moesten met beperkte middelen terugbouwen. Veel steun van sponsors, mensen, clubleden, verenigingsmannen, allemaal helpen. Dus we hebben toch wel iets moois gehad, denk ik. Het pistool wordt hier geladen. Heb je de hamer? Wat gaan we doen? We gaan de hond laten bijten. Ja? Ja. En dan trekt het schot maar af. Ik... Nou, dan ben ik toe. En ik rap het allemaal op, ja? Rap, ja, dat hoop ik wel, ja. Oké. Okay. Ah, tot ziens. Leuk je gekend te hebben. Ach, jongens toch. Ja? Oh ja. Losse vlodder. Daar. Die vinden mensen leuk om te doen. Die mensen vinden het leuk om jou te zien leiden. Oh ja, doe maar. Oh ja, doe maar. Laten we goed oppassen, dan krijgen we een sticker. Hè. Oh. Ik denk dat het niet gelukt is. Ik denk dat we nog een keer moeten. Oh ja, doe maar Dubai. Dubai heeft geen eten gehad vandaag, dat kunnen jullie wel zien. Nou, hartstikke leuk hoor, Luc. Dankjewel voor deze demonstratie. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Zullen we doorgaan? Ja, nog één keer. Waar worden deze honden nou voor opgeleid? Deze honden worden opgeleid voornamelijk voor de politie en voor defensie als bewakingshond. En natuurlijk het bijtwerk bij het aanhouden van een arrestant. Ja. En ik zag er net eentje achter mij gaan. Ja. Die wordt opgeleid voor het bijtwerk? Die gaat als goed is wel naar de politie, denk ik. Ja. Deze oefening die je nu ziet op de achtergrond, dat is de schotvastheid. Er wordt geschoten. Zo'n hond die moet daar niet van schrikken. Die moet doorkomen en daarna resolute aanval maken. Gaat van zo'n beestje houden, denk ik? Wij houden ontzettend van een beest. En ik vind het voor mij persoonlijk vind ik zo'n hond wegdoen naar defensie. Vind ik het mooi omdat we dan toch nog een beetje contact met de hond houden. Ja, dan word je af en toe nog uitgenodigd. Dan moeten ze binnen Defensie nog een certificaat halen. En dan worden wij daarop uitgenodigd om jouw hond met een andere geleider aan het werk te zien. En dat geeft een ontzettend mooie voldoening. Heren, ik begreep dat jullie nog een stickertje wilden. Ja, ja. Ja, ja. Okay, ja, want draaien, hè? Adbert Busken is dan... zeker niet. Door zullen we hem plakken. Dankjewel. Dick. Op je scootmobiel plakken? Nou, oh ja. Die heeft u natuurlijk niet. Nee, later. Zeg, mijn complimenten nogmaals voor jou voor het met pakje aan. Knap hoor. Zo, ik vind het heel knap. Ja, dat was wel mooi entertainment, denk ik. Ja, zeker. Ja. Heel mooi. Dan moeten ze maar een paar keer herhalen op de televisie. Dan, ja. Dan komt dat wel goed. Maar hier stevige zijn we vrouw. Klaar mee. He?
met Bert. Ja, ja. Hier zijn we nog blij mee. Ja, daar doen wij dat allemaal voor. Ja, zeker. Zo'n sticker. En entertainment en ook nog een sticker in de sleutelwagen. Kan niet beter vandaag. Nee, ja. En een pilsje erbij. Gewoon goed. Nou.